groter. En nog groter. Hey, alles maar groter. Bedrijven maar te groter. Wienmolens maar te groter. Auto's maar te groter. Dieken maar te groter. Dorpen maar te groter. Steden maar te groter. Altijd maar alles maar groter, hè. Het ligt wel een ziekte. Ja, zelfs land maar te groter. Oorlogen willen we vieren. Teden moeten we vallen, want Uslo maar groter. Miljoenen lippen zat het kosten de grutties van mensen als Saddam Hussein, Adolf Hitler, Napoleon Bonaparte. En uiteindelijk binnen Irak, Duitsland, Frankrijk, daar hield dat niet mee opscheppen. Maar toch, hè, een enkele keer dan slag het wel. Dan wordt het ene land veroveren nooit horen. En dan wordt het land grutter en grutter. En dan groeit de status van de leider. Dan moet je op zelfs koning nemen. Of, nee, dan valt het beter, keizer. En een enkeling, alleen de allergrootste, die komt in de geschiedenisboeken te staan met die bijnamen dat elk van dreemt. Alexander de Grote, heerser van Griekenland en India in de 4e eeuw voor Christus. En 400 jaar na Christus, Constantijn de Grote, keizer van Rome, dat de haatstad weer van heel Europa. 300 jaar later, Karel de Grote. Hij begon als koning van de Franken. Maar hij klom op tot keizer van het Westen. Wil je nou een beetje mooi tellen in de geschiedenis, dan moet je dus groeien. Dan moet je groeien. En dan moet je een leider hebben die het 4 letters op zijn voorhoofd getatoeëerd had. G-R-U-T. Maar deze serie die gaat over Friesland, hè. En Friesland en Grut. Nee. Ho. We hebben zelfs Grutte Pier. Maar nee, dat telt niet. Want Grutte Pier die wil alleen maar Grut van uiterlijk. Nee, Friesland en Grut. Dat past net zo. Zou er dan net één wezen die ja, die is er wel. Maar het is al even lief. Hooggeëerd publiek, moet je hem voorstellen aan Edzard. Edzard de Grutte. Ja, hij is hier de Edzard Sirksena. En hij leefde van 1461 tot 1528. En Edzard de Eerste die had bezocht om van de vrije Friese landen om die te verenigen tot één echte stad. De strijd wie vooral een gevechtje Albrecht van Saxen. Die hier het bewoord vierde uit namen van het Heilige Roomse Rijk. En uiteindelijk verleer Edzard de Eerste de strijd. En qua daarna voer Friesland uitenwaar in verschillende stukjes. Algemeen wordt dit beschouwen als de laatste kans die hem voordient om daar één grut Friesland te komen. En Edzard was het vroeger vrij verklaren, maar later toch nog greven van eerst Friesland. En hij stoor in 1528 in Emden. Een grut Frieskriek, dat is de dream van Edzard. Hij groeit op in een liets havenplakje, hier in het Duitse Eerst-Friesland. Het is een liets plakje, maar gewoon een machtig grote zee. En vergeet net, in de 16e eeuw ben er nog geen auto's en treinen. Handel en vervier naar Oreland gaat dus over zee. Waar de zee beheerst, die had de macht. En Friesland luidt on zee. Honderden kilometers lang. Een groot, machtig Friesland. Coast to coast. Van het onderste en het bopperste puntje van de Noordzee. En daar dreemt Edzard van. Grut. Grut. Hoe kan zoiets jonkje in zoiets plakje nou zo in de besnijing komen van dat ene wutje? Of had het een maatje met de namen van dit viskersplakje? Great Seal. Grut Seal. Als Edzard Sirksena in 1461 in Great Seal in Emsland binnenwut, is eerst Frederik III en later zijn zoon Maximiliaan I de baas in Centraal- en West-Europa. Zij binnen toch erfopvolging keizer van het machtige Roomse Rijk, dat van het jaar 843 en de mei 1806 haast 1000 jaar lang bestaan had. In de 15e eeuw wordt de naam uitgebreid tot het Heilige Roomse Rijk. Maximiliaan is een van de bekendste heerskers van dat rijk. Hij had macht, maar er is ook weerstand in hem.
Rebellen weten hem gevangen te nemen en op te sluiten in de stad Brugge. En met hulp van Albrecht van Saxen wordt Maximiliaan weer bevrijd. Om hem te bedanken krijgt Albrecht van Saxen de sissenskip uit Friesland. Dat had in die tijd uitstrekt langs de Noordzeekust van Zeeland en het Deense Waardeiland. Hoewel de Friezen al langere tijd onderdeel binnen van het Heilige Roomse Rijk, beschouwen ze haar zelfs nog heel tijd als een vrij volk. Maar nu, onder Albrecht van Saxen, nu krijgen ze voor het eerste maatje een gouverneur die het hem ingereven met Friesland waarde had. Intussen had Edzard op pilgrimage weg naar Jeruzalem daar. En is hij onder de indruk rekken van de Reformatie, de protestantse opstand in de katholieke kerken. Hij wordt greven in Eerst-Friesland, het joegeduistige Noord-Duitsland. In 1514 neemt hij de wapens op tegen Albrecht van Saxen. Er wordt op grote schaal vjochten en hele steden worden sluchten, like als Auwerk, dat nou Aurich heet. Als Edzard Jert van de Grezer opstaan, liet er hem benemen ter beschermheer van die stad. Zijn doel is om op die wijze het hele Friese land te bevrijden van Albrecht van Saxen en een eigen, autonome Friese stad op de rug te dat hij de koning van willen wordt. Edzard de Grote. Hij zet zijn standbeeld als steen. Hier, in zijn beddendwarp. Hier in Greetziel zullen ze altijd herinneren worden aan de eeuwige roem van Edzard. En toeristen zullen hier komen. Nee, het wordt een beerveertsplak. En eerlijk is eerlijk, als het hem slagen wie, als Edzard de Friesen organiseren kent hier, als er een goed leger west hier, als alle Friesen het mijn wat eens west hier, United we stand, tjen Albrecht, tjen Maximiliaan, tjen de Roomsen, tjen alles wat de Friese vrijheid bedriegen kon. Als het hem slagen wie, dan wie het goed mogelijk wist dat er een groot en sterk Fries land ontstaan wie. Maar een rieke handel en een sterke marine die de hele Noordzee beheerschen. Friesland hier het machtigste land van Noordwest-Europa worden kent. En Edzard de Grote, we zullen hem vereren als een keizer. We zullen hem zien als de groenlezer van het grote, moderne Friesland. De man dat het Friese volk zijn eer en roem om te tanken had. Maar, Edzard, wat gaat er mis? Hij vindt meestal in Friesland, maar in Duitsland binnen de 24 hartogen en greven die het zwurk druwen joggen en een groot leger op Edzard aanstuurt. Edzard wordt verslaan en vogelvrij verklaren. In 15 3 jaar na het begin van zijn strijdje in Albrecht van Saxen met Edzard Beliersja. Het liep het min mooi hem aan erin. Maar 2 jaar later krijgt het Heilige Roomse Rijk een nieuwe keizer, Karel V. En die besluit dat Edzard het regeer houden mooi over eerst Friesland, het Duitse pad van de Friese land. Een treersprijs, meer is het net. En Edzard? Ja, hij liet hem nog wel Edzard de Grote nemen, maar dat is een lachertje. En de Friesen? Er is net één die erin slaagt om er een goede organisatie, om er een eenriedig volk van te maken. De vrije geest van de Friesen ziet de vorming van een sterk land in paard. Het wordt dus niet, maar het grote Friese land. Sterker nog, vanaf nu brokkelt het aan. In verschillende patten, maar haar eigen bestuur en eigen belang. De Hollandse patten komen onder het bestuur van het Habsburgse Rijk en worden daarmee een deel van de Nederlanden. En zo is de laatste kans op een grote Friese stad verspillen. Holland en Greensland keren haar aan van Friesland. En de Friesen houden net meer als een provincie over. Lietser, hield dit maar Lietser bij Friesland. Alleen een hoekje land tussen Lauwerzee en Zuiderzee bleef over voor de Friesen. En Edzard de Grote, ja, hij stiert in de geschiedenisboekjes, maar dan was er goed een muziekje. Maar als het hem nou slagen weer, als.
Kimswit. West ik eens beginnen. Leuk dwarpje, 600 inwoners. Sluit in de gemeente Woensdratiel. Landbouw, veeteelt, tuinbouw in omjouwing. En een oude kerk. Deze kerk is gebouwd zo om het hier 1050 in. Nou, dat is oud. Hè? De Sint-Laurenskerk. Ja, mooi. Mooi. Au. Hey, ja, Grutte. Oh, boeterbreien en een blauwe teen. Wat dat net zissen kan, die hoeft je net in te gaan. Misschien wel de meest legendarische Fries aller tijden is Grutte Pier. Pier Gerlofsdonia zat er aan zitten, is een van de kleurrijkste figuren uit de geschiedenis. Een man dat stoere verhalen over verteld worden, maar werd ik een heel soort kritiek op de levering valt. Voor de een is er de Frieske vrijheidsheld bij uitstek. Ekkel Kamerpas in actie doet de vrijheid al niet meer te redden weer. Voor de oor is er een vrede bendeleder die het elke keer verzoekte, die het net accentleers, boeterbreien en grien het zies, sissekoel. Lang hadden mensen twijfelen of de mama uit Grutte Zwut wel echt bestingen had. Of dat er niet gewoon een product weer van sterke verhalen. Maar intussen is wel wis dat Grutte Pier echt leven had. En ik echt vochten en moeden had. Pier Gerlofsdonia. Wie er een held of wie er een schurk? Kist als beetje beschaafde Fries ons wel grutsk wijzen op deze vrede, woeste, wilde man die het liters bloed als in handen en als in zwet zit hier. Echt tolerant, echt aardig zijn vreemden wie er bepaald heeft. Ja. Nou ja, in alle gevallen, de Kimzitters die binnen wel wies mij. En dat is maar goed, ik, want wat wie we gauw uitpraat west door dit warp. Boeterbreien en vaskabolen. Waar dat net zit ik in die schop ik van de polen. In de tijd van Grutte Pier is het onrustig in West-Europa. De middenjongen rennen naar de Ein en er breekt weer een nieuwe tijd aan. De Renaissance. Tussen de verschillende keizers en koningen wordt het onderhandelen en soms vochten om te alle jaar nieuwe, sterkere en gruttere landen te komen. In het noordwesten van Europa binnen de meeste van deze landen en landjes onderdeel van het grote Heilige Roomse Rijk. Eens is dit rijk een lappentekken van alle Gelitse landjes. Keizer Maximiliaan I is de grote baas. Maximiliaan komt uit het Habsburgse vorstenhuis. In die tijd de belangrijkste familie in het Heilige Roomse Rijk. Hij stelt zijn zoon, Philips de Schone, aan als landheer van Nederland. Nederland wordt dan wel de Habsburgse Nederlanden genoemd. Philips de Schone wordt van de Nederlanden een grote en sterke eenheidsstaat maken. Grut en sterk. Het zal dus net het doel werden van die baasjes. En hier en daar wil je van boeten komen. Dan moet je je net populair. Wat zou die Philips de Schone, die boetelander, wat zou die u hier even komen te vertellen? Boeterbreien en bruine suiker, waar dat net zeggen kan, is een asielzoeker. Friesland stiert kwart na 1500 onder het gezag van hertog George van Saksen, de opvolger van Albrecht van Saksen. De hertogen van Saksen binnen eens de zetbazen van Philips de Schone. George van Saksen is niet bij elke een populair, maar kan altijd wel rekenen op de stiepen van een stikke wat Friezen. De Fransen dus jaren als zijn voelste aanhangers. Er is wel eens een orenhertog, Karel van Gelre, die het eigen op Friesland smiet.
Hij biedt hem zelfs aan als bevrijder van het impopulaire bewoord van George van Saxen. In november 1514 docht een Gelders legerke een inval bij Staren, waarna het in kwarte tijd de hele Zuidwesthoeken in Gelderse handen valt. Dat is het begin van een oorlog die nog een hier doorgezet. Oorlog. Mooi. Nou, dan ben we bewijzen, matten. Het bloed schiert niet, nou. Ja, die Zuidwesthoeken, dat wie wel snuiven zelfs. Maar hier, op die zwiere, vette klaargroen, daar ben je man niet in je steek. Je let er niet zomaar aan de kant reetje. Daar mag de gek niet mee gaan. En zeker niet die ene grut kerel, hè. Die jongen van, toen ja, Donia, Pier. Ja, de Kimswitters, die houden er wel eens over. En dan schenken ze haarzelf nog maar een borrel in. Boeterbreeën en rede wien. Wat dat net zissen kind, die komt dus dwarp net in. Pier is op dat stuit een jonge boer op Donia Zaten onder Kimswit. Op 29 januari 1515, als de oorlog tussen de hertog van Saxen en de hertog van Gelderen nog maar 2 maanden aan de gang is, wordt Pier zijn plaats platbrand door een troep Franscheters die het maar de hertog van Saxen houdt. Na de brand liet er het boerenwerk voor wat het is. Maar een handvol lotgenoten uit Arem, Wietmassem en zijn eigen dorp vormen er een bende. De Aremer Zwarte Heer. Die het wraak nemen wil op de Saxen en haar helpers. Al gauw kiest Grutte Pier de kant van de hertog van Gelderen. En los ben ze, hè, de man van de zwarte hip. Pier had een zwart dat er wat 53 maar in kwartje kan. En met een vlootkaperskippen maakt het er de Zuiderzee onveilig. Pier wordt de schrik van Friesland. Het is zuiver als had het er aardig in, want zo liep het wel. En alles wat het zien komt, dat maakt wieken. Boeterbreeën. En je eet bijen. Maar dat net zitten in, is ik voor jou. George van Saxen loekt hem in deze tijd uit Friesland waarom. Nadat hij zijn ruggen verkocht had aan de greven van Holland. De toekomstige keizer Karel V. Saffer oren de strijdje in de Saxen in een strijdje in de Hollanders. In die strijd leed Grutte Pier hem goed jilde. Hij werd ongeveer van de zogenaamde Seinschipsluiden, die met haar zeerover-eftige skippen de Hollandse vloot op de Zuiderzee de ene slag naar de oren te brengen. Even ligt het erop dat de Geldersen en de Friesen die daar helpen het winnen zullen. Als liek wel eens duidelijk wordt dat de Gelderse hertog alleen maar uit is op de heerschappij over Friesland, wordt zijn Frieske aanhang stadig onwaai. Pier liet hem in 1519 nog 1 keer broeken voor een tocht op de laan naar Emmerik. Maar na het misleiden daarvan loopt er hem teleurgesteld uit de strijd rond. En zo eindigt deze legende toch wel wat onnozel. Pier, hè? Ja, hij wie grut en sterk en vluchtje koeder. Maar had het nog wel zijn volle opsmieten? Hier het nog wel zijn volle zin? Boeterbreeën en zwarte groen. Heb ik daarvoor alles op, joh? In Grutte Pier komen barbarij en vrijheidszin bij elkaar. Bij het beeld van hem jaren ik zijn onbiedig grut zwart en zijn anti-Hollandse gevoelens. Worst ik van een Fineworst, een held of een barbaar? Uit de Friese geschiedenis is er net wat te denken. Leuk dorpje, hè, Kimswit. Maar als die Pier nou wat meer nuitocht hier. Als die wat toleranter was hier. Wat minder hut, maar dat zwut. Maar ja, gedane zaken, hè. Boeterbreeën en grien het zies. Die Grutte Pier, ach, hij weer wat heel wies.